Wat zou je doen moest iemand van je vrienden of familie of what the fuck dan ook uit het verleden komen en naar u in de toekomst of in de tegenwoordige tijd komen om gewoon eens te babbelen? Hè? Back to the future, zegt u dat iets? Wel, vandaag ben ik Back to the Future. Vandaag ben ik die, hoe noemt hem, die acteur Jack J. Fox. Nee, hoe noemt hem? Jack J. Fox, zoiets. Vandaag ben ik, kom ik uit het verleden, Back to the Future, naar u. Want voor mij is het nu 25 juni. Godverdomme, ik kan niet fucking datum lezen. Vandaag is 25 juli 2013 en jij kijkt dit nu, of dit wordt geüpload. Laat me eens even gokken. Ergens begin augustus. Is dat niet epic? Ik praat nu tegen u terwijl ik eigenlijk in het verleden zit. En toch praat ik tegen u. Naar de toekomst toe. Wel mensen, dit is gewoon de logica van YouTube. Je kunt... Eigenlijk ben ik hier helemaal aan het zeveren. Je kunt een YouTube video elk moment bekijken. En dan kijk je altijd naar het verleden. nu dacht je even dat ik dit een speciale video was. Maar nee mensen, dit is een doodgewone saaie video. Zoals altijd van mij. Maar anyways... Dit is een MW3 commentary en holy shit, yo mensen, ik ben Kastje op voor diegenen die het niet wisten. Dit is een MW3 commentary, een zeer epic gameplay in de achtergrond, want ik kwam hier op Dome met de UMP Silenced in het begin en ons team wordt zo hard gereept. Ook in Objective, ook in de vlags cappen, of de flags, maakt niet uit wat de fuck je ook zegt. En het was Domination en het enemy team maakt ons helemaal af. Dus ik en vijf andere random gasten in mijn team en we verloren. We waren gewoon zo hard aan het verliezen. Er waren reapers van het andere team in de lucht. En ik dacht van, holy shit, ik ga hier afgaan. En dat was ook. Ik ging negatief. Totdat ik mijn goede vriend ACR oppakte. En hier komt een epic streak. Of het nog mooi geëindigd wordt, dat zullen jullie dus dadelijk wel zien. Maar geniet van de gameplay, zeg maar. Want ik ga er wel beast. Een speciale game of een goede gameplay halen op Dome is niet altijd even gemakkelijk. Dome is zo'n map waar je iemand neerschiet en dan gaat je dood. Dan schiet je weer iemand neer. Zit je goed, schiet je weer iemand neer. Zit je nog beter, schiet je nog iemand neer. Maar dan gaat je zelf dood. Het is zo close, het is zo klein dat alles veel te chaotisch is en alles gewoon... Ja, je kunt niet echt een streak opbouwen, want je gaat direct dood nu. Goed, ik heb niet echt een onderwerp voor deze video. Het is meer een weer gelul, slap gelul video. Op MW3, want ik wou eigenlijk een van deze video maken over mijn mening, mijn standpunt op Call of Duty momenteel. Want er zijn zoveel video's van Bye Bye Black Ops 2. Ik kijk uit naar Call of Duty Ghost en ik krijg er zo scheid van. Holy shit man. Elk jaar hetzelfde. Je kijkt uit naar een Call of Duty, je speelt het 2 maanden, je wordt het beu en je kijkt uit naar de volgende. Volgende wordt weer bullcrap, maar toch hoop je dat het weer beter wordt. Na 2 maanden stop je met spelen en kijk je uit naar Modern Warfare 27. Altijd fucking dezelfde koude pap. Mensen, doe er iets aan. Speel een ander spel. Dat ga ik ook doen. Maar goed, ik ga niet haat op Call of Duty. Ik ben altijd een Call of Duty fanboy geweest. En dan zal ik misschien ook zo blijven. Tenzij Call of Duty onderaf blijft gaan. En het is niet dat de Call of Duty slechter worden. Maar het blijft altijd hetzelfde. En je wordt Call of Duty beu. Het is niet dat het slechter en slechter wordt. Black Ops 2 was helemaal niet slecht. Als ik eerlijk mag zijn. Maar ik ben nu zo beu gespeeld. Omdat ik al die andere Call of Duty's heb gespeeld sinds MW2. Sinds het begin, midden van MW2 en ik heb zelfs Call of Duty 4 daarna gekocht. Dus ik heb zoveel Call of Duty gespeeld dat het gewoon stom is. Dat is hetzelfde als je elke dag als ontbijt, middagmaal, avondmaal, aardappelen zou eten. Na een tijd word je dat ook binnen. Na een tijd wil je ook eens liever Poolse Wars of zo. Dat is toch logisch? En dat is hetzelfde bij Call of Duty mensen. En ik weet dat, want ik kom nu uit het verleden. Ik heb veel in het verleden geleerd en ik kan jullie nu gewoon dingen leren. Eigenlijk slaat dat nergens op wat ik nu zeg, want ik kom helemaal niet uit het verleden. Ik maak gewoon een video op voorhand omdat ik op vakantie ben momenteel. Hier is de mope mensen, ik zei toch dat het een epic gameplay was. Een mope op Dome terwijl ik in het begin geowned word. Doe mij dat maar eens namer mensen. De commentary loopt een eind, het is een zeer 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 korte commentary. Sorry daarvoor, maar ik zit hier en ik moet nog een paar video's maken voor vanavond. Dus ik zou zeggen, wish me luck. Als jullie aan het kijken zijn, zal het waarschijnlijk wel gelukt zijn, want dan zit ik al lang in Polen te chillen aan het strand of zo. Of genieten van het lekkere brood dat er altijd is. En dat brood, holy shit man, ik kijk er naar uit. Brood met boter eten daar. Godverdomme, is dat brood daar lekker in Polen. En zo goedkoop ook. Maar mensen, ik hoop dat jullie het fijn vonden voor deze keer. Laat zeker een like achter als je hebt genoten of een groen duimpje. Dat is hetzelfde, maakt niet uit. Dat is helemaal hetzelfde, dat is letterlijk hetzelfde. Maar goed mensen, tot de volgende.
Ciao.